Ja. Jezus Dirk, wat lees ik nou weer? Dit is al de derde keer dat de senioren in het Zwinlaan de roes uitleggen te slapen en de weg blokkeren. Je gaat undercover, neemt de agenten Dini en Tilly mee en probeert hun in de val te lokken. Het wordt tijd dat we de wijk weer terugwinnen. Alsjeblieft. Nou, dankjewel, inspecteur. Wat zul ik vanmiddag doen dan, jongen? Meer bier halen? Waar wil je dat halen dan, jongen? Wat dacht jij van de supermarkt? Ja, goed plan, jongen. Hey. Hallo boys. Ik ben op de Dirk. Ik wil griezen Dirk neer. Wij je de baas van deze tenten, want ik heb straks wel een interessant voorstel van de man. Nou, ga je er maar even mee. Zo, is de baas. Ja. Goed. Goed, jongen, we zijn die gleufjes. Hey pa, deze meneer heeft een interessant voorstel. 4 kilo jongens voor de beste chips. Nou, en dat voor je. 4 kilo. Nou. En. Weet je, joh. Deal, man. Ja, goed. Er ook nog een paar pillen bij. Kom maar even. Hup, hup. Inpakken. Ik moet wel, kom op. Ongo! Goed! Oh, ik ben helemaal wie. Oh, net best. Hey! Hallo! Zijn er geen battlebutjes? Ja. Heb er geen drugs? Nee. Heb er geen in die zak? Dat is een homokeur. Hoe noemde mij? Een homozak? Gooi hem in het water, jongen, voordat de wouden komen. Oké, jongen. Godverdomme, dat is heel zwaar, man. Erin met die jongen. Nou, schiet ik kat. Wat moet ik dan? Waar is die rooi dan? En die dat geld wel bij een jongen. Goed wel, jongen. Kijk, daar is Dirk. Jongen. Hé, jongens. Dirk. Hé, jongen. Hij zegt handboeien, het zijn Wouter! Jongen! Hey. Wat dan nu?
Hey, verrek. Wat Leon, wat doe je? Hey kerel, hartstikke fjurken. Fjurken, jouw